Goed, kijkers, welkom weer bij Kulturo TV. We zijn hier lekker in Amsterdam. Heerlijk om weer thuis te zijn in het lekkere, koude Nederland. Ik ben op vakantie geweest. Oh, heerlijk. En dan is het weer fijn om in Nederland te zijn. Lekker koud. Hoe gaat het met je trouwens? Je mag jezelf weer even voorstellen aan de kijkers van Kulturo TV. Wie je bent, je naam, noem maar op. Is goed. Nou, mijn naam is Shishani. Yes. Ik woon in Amsterdam. Ik zit nu in Zuidoost. Ik ben muzikant. Doe allerlei projecten met muziek rondom zaken die ik belangrijk vind, belangrijke verhalen. Dus het gaat over gelijkwaardigheid. Laat ik het daar maar op zeggen. Dus dat is het werk wat ik doe. Gelijkwaardigheid. Altijd goed. We leven in een wereld waar het soms hard kan zijn, moeilijk kan zijn. En wij moeten de slingers gaan ophangen, hoe je draait of keert. En we weten, ik heb je vorige keer ook geïnterviewd, dat je in het proces zat. Het een en ander zou gaan doen wat betreft vrouw, man. En daar hebben we over gesproken. Hoe gaat het met je? Hoe is het gegaan? Want ik weet dat je inmiddels bent geopereerd. Klopt dat? Klopt. Ja, dus ik zit in mijn transitieproces. Wat ik een mooier woord vind in het Engels is alignment. Dus dat je een soort van in lijn komt met jezelf. En het gaat eigenlijk heel goed. Ik ben dus geopereerd, mijn borsten zijn verwijderd. En dat is fysiek een grote ingreep. Maar hoe zeg je dat? Het herstel ging helemaal goed. Het is helemaal prima. Je moet gewoon geduld hebben. Het is vooral geduld hebben en niet veel doen en rustig aandoen. En dat vind ik gewoon heel moeilijk, omdat ik van werken hou en dingen wil doen en wil ondernemen. En nu moet je het rustig aan doen. Maar ik word letterlijk elke dag met een glimlach gewoon wakker. En dan dans ik voor de spiegel en dan denk ik, yes. Zo moet het zijn. Zo hoort het ook te zijn. Iemand moet gelukkig zijn in het leven. We gaan even terug. De dag ervoor, de spanning. Hoe was het voor jou? Hoe leefde je er naartoe? Ja, het was überhaupt een hele emotionele reis, waar ik al eigenlijk jaren in zit. Dus het is niet van de ene dag op de andere dag gebeurd. Ik zit echt al, laten we zeggen, 5 jaar in een traject. Dus dat je inschrijft bij de genderkliniek of bij de genderpoly. En dan moet je met de psychologen in gesprek. En dan ga je dat traject in en dan krijg je een diagnose. En dan met die diagnose kan je behandeld worden. Afhankelijk van wat je behandelwensen zijn. En in de aanloop van de operatie had mijn partner het idee van oké, we moeten jouw lichaam eren zoals die is geweest. Wow. Dus laten we een feestje geven. Heel mooi. En hebben we ook gedaan. Dat heette dan de Goodbye Titty Party. Ja. Waar we echt gewoon een moment namen om gewoon mijn lichaam te vieren zoals ik ermee geboren was. Ja. Een soort dankbaarheid van oké, dit heeft mij tot dit punt gebracht. Dit is hoe mensen mij hebben leren kennen. En het was heel mooi. Het waren allemaal, hele dierbare vrienden waren bij me. Het was een moment ook om echt een deel van mezelf met hun te delen. Niet iedereen wist hoe het was voor mij, laat ik het zo zeggen. De mensen die dichterbij waren, die wisten dat ik in het proces zat. Voor anderen was het heel nieuw en viel het op een dak. En moesten ze ook gewoon met hun emoties en hun gevoelens en zo ermee dealen. Maar het was, ik denk, een hele mooie manier om het gezamenlijk als community te doen. En ik denk ook wel een soort van een eye-opener voor ons samen. En ik voelde me echt gedragen. En mijn vriendin is kunstenaar. Ze heeft ook, hoe kan ik het zeggen, een gips nagemaakt van mijn borsten. Dus dat we echt gewoon, het staat er nu niet meer, maar een beeld gemaakt. Dus gewoon echt eren hoe je lichaam was. Ja. En ik weet, dat was het feestje, dat was op de zaterdag. En op maandag zou ik dan geopereerd worden. En zondag ging ik voor het laatst dan douchen met het lichaam. En dat was heel emotioneel, omdat ik gewoon, het is een soort van angst van hoe ga ik naar mezelf kijken. Na de operatie, moet ik wennen aan dit nieuwe lichaam? Zal ik er blij mee zijn? Ga ik spijt hebben? Gaat het goed überhaupt? Weet je wel? Zal het resultaat mooi zijn? Enzovoort. Dus er was heel veel spanning en ook gewoon emotionele ontlading. Ja. Dus ik heb heel lang heel hard gehuild in de douche. Het was echt gewoon alsof alles eruit moest. Maar dat was ook een soort bevrijding voor mij. Ik heb echt er alles aan gedaan
om mezelf te accepteren zoals ik geboren was. Ja. Maar dit is iets wat me niet heeft losgelaten. Dus daar zit dan iets. En dat... ik ben gewoon blij dat we heel eervol dat proces hebben kunnen doen. En het was voor mij ook belangrijk om al die stadia te hebben eigenlijk. Om het echt met community, soort van, dit gaat er gebeuren, dit is iets heel groots. Het voelde echt als een rite of passage eigenlijk. En dat je dat niet alleen maar met je partner doet of wie er dan ook in je leven is. Je deelt het. Maar echt met je community. Ja. En ik ben zo omarmd met liefde. En ook dat maakte me emotioneel, omdat ik eigenlijk mijn hele leven bang was voor dat mensen je gaan verstoten of je niet accepteren. Of eigenlijk het tegenovergestelde van wat ik heb meegemaakt. Dus gewoon de angst voor de agressie en de veroordeling en alle geweld wat zeker in de wereld is. Ik ben heel blij dat ik een hele liefdevolle community heb die mij het tegenovergestelde heeft laten zien. En zelfs met de buren in de buurt gewoon heb ik ook in de groepsapp gedeeld van... Hey lieve buren, jullie weten het niet, maar ik zit nu in dit proces en dit zijn mijn pronouns. En dit is wat ik ga doen. Ik ga een operatie ondergaan. En dat ik gewoon zoveel, ook gewoon liefde vanuit buren die me niet zo goed kennen. Die me gewoon af en toe in de lift zien. Weet je wel, dat ze zeiden, ik ben trots op je, dat je gewoon gaat doen wat bij jou hoort. En succes en sterkte. Dus ik heb heel veel liefde ontvangen en ik ben gewoon dankbaar. Want dit was de grootste stap die ik voor mezelf heb genomen. Tot op heden. Wauw, heel mooi. Heel veel kijkers die kijken, die denken ik wil het ook misschien doen, maar die twijfelen. Hè? En je zegt iets moois, hè? Net ook, je zit in de douche, je hebt het iets emotionele, heb je eraf gehuild, zeg maar. Het wordt iets nieuws, hè? Je lichaam is veranderd, hè? Je staat iedere dag op met een lach, je bent blij, heerlijk. Ja. Is er toch een moment gekomen, dus nadien, dat je weer voor de spiegel staat, want je moet wennen, neem ik aan, dat je nog even dacht, is er nog iets gebeurd of is het nog steeds die glimlach? Nee, er was geen seconde dat er spijt was. Dus het was was echt het moment, dus ik werd wakker naar de operatiezaal. En dan komt de arts ook nog even controleren van, is alles goed gegaan? Zijn er, weet ik veel, is er een complicatie, is er een bloeding, is er weet ik veel iets aan de hand? En ik moest 4 weken een drukvest aan. Dus hij deed het open en hij zei, we gaan nu even kijken of alles oké is. En ik dacht, het gaat 4 weken duren voordat ik mijn lichaam ga zien. Ja. Maar het was echt een uur nadat ik wakker werd al. Zo. Gewoon om te kijken van, is alles oké? En op het moment dat ik naar beneden keek, was het alsof ik dit altijd al was geweest. En dat was het rare. Ik vind het heel moeilijk om me voor te stellen hoe het hiervoor was. Het voelde alsof dit altijd zo is geweest, alleen was het niet zichtbaar. Dus dat vond ik het gekke, dat er geen moment was van wennen. Ik dacht, ik ga heel erg moeten wennen gewoon aan een nieuw aanblik of ook de littekens en weet je wel? Ja. Maar het is echt, ik kan het gewoon niet beschrijven, maar nu kan ik me inbeelden, bijvoorbeeld als ik met vriendinnen was en je gaat je klaarmaken voor een feestje en je doet dan een topje aan, weet je, en you're feeling yourself, weet je wel, van meid kijkt in de spiegel en denkt yes, dit is het. Dat heb ik nooit gekend. En nu, dus als ik nu naar de spiegel ga, weet je, of ik kom uit de douche, ik kijk even en ik denk, hey, yes, I'm feeling myself, weet je wel. En ik ben heel blij dat ik dat mag ervaren. Goed, heel mooi. Ik weet uit de cultuur, als iemand naar het ziekenhuis gaat, die gaat geopereerd worden, dan gaan we bidden. Dan gaan we God danken. Wat heb jij gedaan aan ritueel? Wat heb je gedaan? Heb je God bedankt? Heb je iets gedaan voordat je dit hebt gedaan? Zeker. Mijn partner is heel spiritueel. En ik ook. Zonder dat er een vorm aan vast zat. Ik ben niet opgevoed met een bepaalde manier van dingen doen. Ook niet in religie. Maar ik heb altijd geweten en gevoeld van, we zijn verbonden, er is een source, er is een soort kern. En ik weet het, maar ik weet het niet te benoemen. We hebben
een soort altaar gemaakt in de kamer waar ik zou revalideren. En we hebben gewoon een moment genomen om daar eigenlijk te bidden en intenties uit te spreken. En voor mij was het ook een punt van dankbaarheid dat ik begeleid ben tot op dat punt. Ja. Niet alleen door de mensen, niet alleen door mijn partner, maar dat ik ook gewoon voelde van ik ben er nu ook echt van binnen klaar voor. Op een spiritueel niveau. Daar heb ik ook voor moeten werken. Ja. Daar heb ik ook dingen voor gedaan. Om me sterk genoeg te voelen en zelfzeker genoeg. En gewoon die dank eigenlijk te geven. En natuurlijk hoop je en bid je voor dat het veilig gaat. En dat alles zonder complicaties is. Ja. Dus ik voelde me... Ja, het was ook veel bellen hè, natuurlijk. Voor die tijd mensen die toch nog even met je bellen voordat je dan de volgende dag wordt geopereerd. Dus het was een momentje voor mezelf, maar er was ook heel veel, hoe zeg je dat, gemeenschap om me heen. Maar ik heb zeker een moment genomen om gewoon te danken van dit was mijn reis tot op heden in dit lichaam. En nu komt er een verandering. Yes, heel goed. Ja, als ik naar je kijk, die smile, dat spreekt boekdelen. Ik vind het leuk, ik ben trots op je, want ik vind dat iemand gelukkig moet zijn. Maakt niet uit wie je bent, noem maar op. Je moet gelukkig zijn. En als dit het is, dan moet het zo zijn. God heeft de mensen kennis gegeven, de doktoren die dit gedaan hebben. Hoe was het voor jou daarna? Dus heb je pijn gehad? Noem maar op. Hoe was het? Eigenlijk viel de pijn heel erg mee. Ik had veel meer pijn verwacht. Het was meer ongemak. Dus je hebt gewoon hechtingen die moeten helen. En je mag dus na zo'n operatie mag je maar 1 kilogram tillen, 6 weken lang. Okay. Dus het is vooral de beperkingen van dat je de hele tijd iemand moet vragen om je te helpen met iets te tillen of te verplaatsen. En dus het maakt je ook het maakt je afhankelijk. Maar voor mij ook gewoon een grote les om het rustig aan te doen. Ja. Omdat ik ben de hele tijd bezig, dus ik kan het moeilijk. Klopt, want ik ken je ook niet, maar je zingt, je doet je ding. Ja. Dus nu heb je even pauze. Ja, nu heb ik genoeg ruimte ook genomen om niet alleen, hoe kan ik het zeggen, fysiek te helen. Maar ook echt dit moment even te laten indalen. Okay. Voordat je direct de wereld in rent. Dus genoeg tijd genomen. Oké, de genezing gaat goed, gaat voorspoedig. Ja. Je hebt geen pijn meer, lekker. Nee. Hoe zie je leven nu verder? Dus ik bedoel, je hebt dit gedaan nou, dus de borsten zijn weg. Hoe gaat het verder? Wat gaat er nog gebeuren? Wat staat er nog te komen? Ja, er zijn verschillende dingen die kunnen. Sommige mensen willen een geslachtsoperatie bijvoorbeeld. Dat is niet iets wat ik voor mezelf zie. Je kan hormoonbehandeling nemen dus. En dan moet je in ieder geval, zou ik 6 maanden moeten wachten voordat ik start daarmee. Maar in alle eerlijkheid is er nu zoveel gaande, ook politiek gezien en qua hoe de wereldmachten en alles aan het veranderen zijn, dat het nu niet als de tijd voelt voor mij om te kunnen beginnen, zeg maar over 6 maanden al. Dit heeft ermee te maken met van stel nou, je moet reizen. Ja. Stel je moet ergens heen. Weet je wel, van je weet nooit wat er gaat gebeuren in de wereld. En nu gebeurt er van alles met Trump ook. Dat je met denkt, Trump. Oh, die man, we zeggen het gewoon hoe het is hoor. Die Trump wil mensen die denken, wat kan ik nog naar Amerika? Ja, nou ja, dat is, hoe zeg je dat? Het is geen grap. Nee. Het is geen grap. Het zijn wezenlijke veranderingen nu. Ja. En met dat zeg maar in mijn achterhoofd voelt het nu te onzeker voor mij. Omdat voor mij, kijk, in de ideale wereld zou ik beginnen met microdosing. Dat betekent dat je een heel kleine hoeveelheid testosteron zou nemen. En dan gewoon kijken wat het met je lichaam doet en hoe ik me daarbij voel. Maar die stappen voelen nu gewoon van ik weet niet waar we nu heen gaan. En met het idee van moeten reizen voelt het gewoon te onveilig. Dus stel dat het veilig was, dan was je wel verder gegaan. Ja, dan was ik begonnen met microdosing van testosteron. Daar heb ik ook lang over getwijfeld, omdat ik vocalist ben. En testosteron kan je stem verlagen, dus dan verandert de kleur van je stem. Of iets. Nou, misschien word ik helemaal bas. Ja. Dus in de ideale wereld was ik daar wel mee begonnen. Maar nu is het gewoon even voelen van oké, wat gebeurt er?
Omdat er gewoon heel veel anti-trans haat is. Gewoon het wordt gewoon als een stokpaardje gebruikt in de politiek, bijna overal. Het is raar, want als een leider dit tot haat zet, dan weet je niet wat voor gekke iets kan gaan doen, of weet je wel. Dat zijn de leiders die juist de kanten moeten bewaren. En ik juich het juist goed toe dat mensen zich gelukkig moeten voelen. Ja. En als dit de reden is, doen. Ja. Dat zeg ik gewoon. Want waarom zou jij niet gelukkig willen zijn als God ons zoveel wijsheid heeft gegeven, kennis om dit te kunnen doen? Doen! Ja. Dat zeg ik, dat is mijn mening. Goed, er gebeurt zoveel in de wereld, je zei het al. En ja, we willen niet over politiek praten, maar als je naar de wereld zo kijkt, wat denk jij? Ik heb geen woorden, eerlijk gezegd. Het is... Waar gaan we naartoe? Dat is de vraag. Het was al Spannend, slecht. Ja. Weet je wel? Ik denk dat het voelt bijna alsof dat dingen zoveel slechter moeten gaan totdat er een soort breekpunt komt. En dat we dan hopelijk mogen gaan heropbouwen. Ik bedoel, Sudan, Congo, Iran, weet je wel? Het ontploft overal. Alle dingen waar we collectief in dachten te geloven. Van een soort een regering of de Verenigde Naties of een soort politieke macht van mensen die zouden, hoe kan ik het zeggen, die zouden inspringen bij een genocide, weet je wel. Je zou hopen dat we daarop konden rekenen en het gebeurt niet. En het gebeurt al 2 jaar niet en het gebeurt al 30 jaar niet, weet je wel. Dus het verlies in hoe zeg je dat, vertrouwen, dat is wat ik heel erg zelf al langer mee bezig was, maar ik merk dat veel meer mensen het nu veel helderder zien. En nu voel ik gewoon dat het bijna, hoe zeg je dat, on steroids is. Het is gewoon, je kan het niet bedenken en het gebeurt. Dus we leven in een hele spannende tijd. Dat ik me echt afvraag, oké, hoe gaat het verder? Want elke dag is er weer nieuw iets in het nieuws waar je gewoon niet kan bedenken. Elke dag verandert iets. Kan gebeuren en het gebeurt gewoon. Weet je? Dus ik vind het heel moeilijk om te zeggen, maar het voelt gewoon als een slechte film eigenlijk. Oké. Zolang je maar gelukkig bent. We leven in een veilig Nederland, zeg ik weer, vind ik. En hier kunnen we dit doen allemaal. Stel nou, ik ga even iets geks zeggen hoor. Ja. Kom maar door. Je bent lekker op vakantie, hè? We zijn een paar jaren verder. Stel ik me voor dat je gewoon gaat zwemmen en dan heb je, als ik ga zwemmen, alleen met een zwembroek. Ja. En jij, hoe moet ik me voorstellen? Ik heb gewoon een mooi boxertje aan. Yes. Ja. Lekker zwemmen, hè? Ja. Heerlijk. Kijk, dat is... Je bent trots op wie je bent, toch? Ja, ik ben trots op wie ik ben. Ja. Kijk, het ding is, ik zie mezelf als iemand die een beetje tussen het mannetje, vrouwtje in zit. Ja. En ik ben daar helemaal oké mee. Ik voel me lekker. Ja, maar ik snap ook dat, ik weet ook gewoon dat veel mensen nog heel erg denken in of. Het is of een mannetje of een vrouwtje. En alles wat transgender is of non-binair, alles wat daar tussenin valt, vinden mensen moeilijk te accepteren, inderdaad. Dus het is ook nadenken van, ik kan gelukkig zijn en ik kan misschien zeggen, ja, deze zomer in Nederland kan ik ergens gewoon mezelf zijn en da. Maar het is wel een ding om over na te denken van, op vakantie, waar ga je op vakantie? Ja, waar je bent. Ja, waar voel ik me veilig? Waar ben ik? Stel je zou in Afrika zijn even, dan misschien zou je denken van, Ja, kijk, er zijn zoveel, ik denk dat bijna overal het niet veilig is voor transpersonen, helaas. Ik zou natuurlijk willen dat ik een ander antwoord kon geven. En ik hoop dat we groeien naar dat punt, weet je wel? Dat we gewoon snappen van er zijn verschillende mensen met verschillende genders en dat is gewoon wat het is. Maar de zichtbaarheid is gewoon niet zo groot. En zeker, hoe zeg je dat? Transmasculine mensen, dus mensen die als vrouw geboren zijn, maar dan richting man. Daar heb je veel minder zichtbaarheid in. En ja, omdat ik ook veel vrouwelijke kanten heb, denk ik dat het voor mensen gewoon een soort van dat ze niet zo goed zullen snappen of begrijpen van, maar wat is dit? En dan is het maar de vraag hoe ze daarop reageren. Dus het is één ding om goed met jezelf te zijn en liefde voor jezelf te hebben en van jezelf te houden. Een ander ding is hoe mensen zijn.
en mensen op jou reageren. En ik ben heel blij met wat ik eerder zei van mijn community en de mensen om me heen, mijn buren, super liefdevol, super ondersteunend. En ik hoop dat dat mijn ervaring mag zijn in de rest van de wereld. Maar helaas weet ik ook gewoon van veel vrienden die trans zijn en ook gewoon het nieuws, dat het echt absoluut niet zo is, dat het heel onveilig is. En dat maakt het eng, maar ik heb wel de keuze gemaakt om voor mijn geluk te kiezen. Dus ik moet, ik moet er gewoon mee dealen. Ja, ik vind het heel mooi wat je zegt. Je denkt erover na, je denkt heel goed over na. En de wereld draait door. We gaan verder. We weten niet waar we staan over een paar jaren. Misschien gaat het gewoon goed, hè? We weten niet. En misschien denk je ook dat straks, nu kan ik weer verder. Zolang jij bepaalt, dat vind ik, niet de regering of wie dan ook. Het is jouw lichaam. Zo denk ik erover. Jij bepaalt van, oké, ik voel me niet zo goed zo. Ja. En wanneer het zover is, zien we wel weer. De wereld gaat door, het draait door. Jij moet gelukkig zijn. Ja, toch? Ja, goed. Zeker. Heel veel mensen die kijken nu en die denken ik zou het ook willen doen, maar ik twijfel hier aan wat zouden mensen moeten doen. Dus die nu kijken en die twijfelen. Want misschien heb je ook getwijfeld, ik weet het niet. Ja. Maar is er iets wat jou ervan 1000% heeft overtuigd? Dit is het. Dit is het moment. Want nu kijken misschien mensen die denken, ik weet het niet meer, ik weet niet wat ik wil, ik weet het. Ja. Wat heeft jou doen? Dit is het. Ja, ik denk dat voor veel mensen moeten we een soort van dieptepunt raken voordat we echt gaan veranderen. Helaas. Dus bij mij was het dat ik merkte van, ik had punten of momenten dat ik gewoon mezelf dus niet in de spiegel kon aankijken. Het lichaam wat ik had. En ik snapte niet waarom. Maar waarom is dit zo'n groot punt? Waarom is dit zo belangrijk? Ook omdat ik denk van als ik gewoon denk vanuit spirit, weet je wel. Waarom is dan dat vleespak zo belangrijk? Ja. Weet je wel? Maar het liet me niet los. En dat is het ding wat me heeft, zeg maar, waarom ik stap heb genomen. Want het liet me niet los. Dus toen heb ik me ingeschreven bij de Gender Poly. Dus mensen die kijken, die dit, weet je wel, die dezelfde gevoelens hebben van je voelt je niet, hoe zeg je dat? Het lichaam wat je hebt komt niet overeen met jouw beleving van jezelf. Schrijf je in bij de Gender Poly. Okay. Weet je, je gaat in gesprek met mensen. Dus het is niet van de ene of op de andere dag boem en dan ga je operaties doen. Proces. Nee, het is een heel proces. Je moet met psychologen in gesprek. Die gaan met jou aan de slag. En van daaruit kunnen er andere stappen komen. Maar de realiteit is ook dat er lange wachtlijsten zijn. Dus denk daar ook over na. Schrijf je in, maar het zou best nog 2 jaar kunnen duren. Ik hoop het niet voor ze, maar dat zou dus best kunnen. Oké, nou duidelijk voor de kijkers die zitten te denken, ik wil het ook, maar ik weet niet hoe. Nou, we hebben iets gehoord. Hopelijk helpt het op weg. Maar goed, nog een vraag, want ik ken je als, je doet veel. Je zingt, je ook mensen wakker schudden. Ja, dus ik ken je bent bezig, je kan ook druk hebben. Wat staat op de planning? Hoe zit jouw... Komend jaar heb je nog mooie dingen wat je gaat doen? Zeker. Altijd te veel plannen. Maar dit jaar ga ik in ieder geval weer terug naar Namibië. Werken aan een project. Met name met mensen die, laten we zeggen, inheemse bevolking van Namibië. En daar een project rondom de kunst en cultuur en hoe de cultuur levend te houden eigenlijk. En dat doe ik vaak met muziek, weet je wel. Dus dat we muzikale projecten opzetten samen en kijken hoe we dat kunnen promoten. Daarnaast ben ik gewoon met nieuwe muziek bezig, gewoon zelf muziek schrijven. Ik heb net wat geschreven voor het cello octet, dus 8 cello's, waar ik een stuk voor mag gaan schrijven. En dat gaat ook over, of de titel, de vraag naar mij was van, schrijf iets met in gedachten, how to be a good ancestor. En daarmee ben ik dan tekst aan het maken en muziek. Okay. Dus dat gaan we in april uitbrengen. En dan ben ik gewoon bezig met nieuwe albums. En hoe kom je op je ideetjes? Ga je liggen, ga je slapen? Dan denk je aan dingetjes. Hoe ontstaan dingen bij jou? Er zijn zoveel manieren. Soms ben je gewoon op weg naar de supermarkt en iets komt gewoon binnen. Een melodie of een tekst of zo. Pak mijn telefoon, ga ik opnemen, zodat ik het niet vergeet. Dan ga ik weer verder thuis. Soms ga ik echt gewoon aan de piano zitten en begin ik vanuit het muzikale. Gewoon klanken, wat voel ik hierbij, wat wil er verteld worden. Dus soms is het van, dit wil ik zeggen. En dan ga ik dat
schrijven en research doen. En dan ga je echt, zeg maar, je tekst bouwen, je song bouwen. Mm-hmm. En heel vaak is het ook gewoon de ruimte creëren om te luisteren van wat komt er binnen. Okay. En soms is het dan gewoon in 20 minuten klaar. 20 minuten? Ja. Dat is snel. Juju. Dat is snel, 20 minuten snel. Yeah. Creatief, mooi. Dus we kunnen binnenkort iets van je zien. Waar kunnen we je nog zien, volgen? Nou, op de socials, shishani.music. En momenteel ben ik eigenlijk... Doe ik het rustig aan. Ben ik meer dingen aan het, plannen en aan het bouwen voor later in het jaar. Maar vanaf april ga ik weer de hort op, om het zo maar te zeggen. Ja. Tot die tijd ben ik echt gewoon aan het creëren en het maken. Iets meer in een cocon. Ja. Ook gewoon om mezelf dat te gunnen, dit moment te gunnen. Ja. Ik ben blij dat ik hier ben vandaag, want je bent een voorbeeld voor velen. Dat weet ik, dat kan ik zeggen, omdat ik het weet. Ik praat met veel mensen, ik kom veel mensen tegen en die zitten hiermee soms. Ze zitten er soms mee. En dan ben ik blij, wij van Kulturu zijn blij dat je ons hebt ontvangen om dit door te geven. Ik zie dat als een voorbeeld voor anderen die het moment hebben. En de mensen die kijken en die een oordeel hierover hebben, moeten denken, joh, als jij maar gelukkig bent. Zo zeker. Voor mij is dat heel, heel, heel belangrijk. Jij bent bezig met je dingen die je moet doen. Ik wens je alle succes, hè, en dat het je goed gaat. En dan zijn er nog dingen dat we moeten weten. Geef het ons door, dan komen we graag weer bij jou. Is er nog iets wat je wilt zeggen? Misschien heb ik je iets niet gevraagd. En heb je nog iets wat je zegt, nou, dat zou ik even nog willen mededelen? Nee? Hebben we alles zo een beetje gezegd? Ik denk dat we alles hebben gezegd. Het is ook een eer voor mij om jullie te mogen ontvangen hier. Gewoon thuis en dat we dit gesprek... En ook dat je ruimte maakt om dit gesprek te delen. Dat vind ik zelf ook heel belangrijk, want dat is ook een keuze om hier ruimte aan te geven. Dus ik hoop dat het informatie mag delen en dat mensen zich misschien ook gezien en gehoord voelen hiermee. Dus dat was mij genoegen, dank jullie wel. Dankjewel, jij bedankt. Oké, succes. Ja? Dankjewel. Oké, tot de volgende keer. Dank tot de kijkers van Kulturu TV. Dankjewel voor het kijken. En blijf ons volgen en zeg ik tot de volgende keer. Dag. Masa pemba no sheng Begadoti no sheng na tampum fuiala Vaderland Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland Suriname is mijn vaderland Suriname is een heilig land Maar we doen wat toe onheilig staan Zyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. www.kulturu.com for the generation then.